De familie Kernkamp wennet in dat gebied. In september 2017 is haar een huis vol slijn afbaand. Ze zeggen dat hij er nog stien hier, dat er een kazerne weer in Oordegeer. Ja, ik denk dat het huis er dan nog geweest was. Ik begrijp het wel. Ik begrijp dat het financieel moeilijk is. Alleen, ja, emotioneel gezien is het zwaar. En er wonen hier ook heel veel mensen, ook boerenbedrijven. Daar is het ook heel belangrijk voor. Ze hebben allemaal koeien op stal staan. Ik denk dat het heel goed is als dat hier wel zou komen. Oordegeer leidt in het Sannium de 18-plus gebied van Friesland. En valt onder de vrijwillige brandwacht van Burgum en Drachten. Op het moment dat de pieper jet, dan moeten we in 18 minuten te plaatsen wezen. Nou ja, de binnengebieden dat is inderdaad te moeilijk en daar valt Oordegeer onder. Dus ja, dat is even een minder scenario. Even cijfers van de veiligheidsregio binnen er in Friesland 1800 wenningen die net binnen de 18 minuten bereikt worden kunnen. Een derde daarvan, 664, liggen in Oordegeer, Smellingenlaan. De orenplakken werd een soort huizen lastig te bereiken binnen Jennewaard, 124 wenningen, en Twellegeer, 113 wenningen. De veiligheidsregio Friesland docht al sinds september 2017 veiligheidschecks bij al deze wenningen. Maar eens is een kazerne in Oordegeer de beste oplossing. Ten eerste is de vraag of die er gaat komen. We zijn op dit moment druk bezig om te kijken of er voldoende mensen geïnteresseerd zijn om bij de vrijwillige brandweer te gaan om zo een kazerne te realiseren. Maar in principe willen we voor het einde van dit jaar uitsluitsel geven of we doorgaan met dat project.